Het gaat om heel specifieke machines die maar toch een paar bedrijven op de voorop makkelijk worden kunnen. Een ierling kreeg Autonational in Triels de opdracht en nu staat een volslijne hal vol met onderdelen voor de productielijn van glijlagers. Als eerste wordt deze grote oven met een chipbladen naar Duitsland gebracht. De komende 2 maanden zullen we hem daar installeren en dan kan onze klant daar zijn producten mee maken. Wat maakt het er krijgt? Hij maakt deze dingetjes, dat zijn composiet glijlagers. Die worden gebruikt vaak in wetterbouwwerken, in bregen en dat soort werken. Wat smarrig en zwier is en waar gewone koegellagers net gebruikt worden kennen. Het fabriek kost het bij elkaar een lietse 4 miljoen euro. Er is jarenlang om werken, van het ontwerpen, het bouwen, het testen en nu dus het transport. Het is wel apart. Het is ook wel een mooi moment, want we zijn 2,5 jaar met deze fabriek bezig geweest. We hebben nu een jaar in opdracht en alle jaar zijn we bezig geweest met de klant om uit te voegen hoe ze we doen en totdat de klant opdracht joeg in februari verliend hier. Ja, dus het is wel een mijlpaal nou weer. Deze opdracht is van groot belang voor de Autonational. Verliezen jaar zitten ze nog in Zwierwaar en kregen 12 mensen dien. Intussen loopt de economie weer wat om. Er binnen nieuwe opdrachten binnenkam, maar rond de vernij personeel is er nog net.